Goedendag. Deze donderdagochtend kwam er toch wel iets meer bewolking voor dan de modellen gisteren aanvankelijk berekenden. Zorgde er nog wel voor een mooie zonsopkomst in het oosten, waar het wolkendek nog wat dunner was. Maar vanuit de ruimte zagen we toch al goed terug. Een dik pakket met bewolking schoof al snel Nederland binnen en de opklaringen werden echt naar het oosten toe verdrongen richting Duitsland. Inmiddels wordt het wolkendek wel iets dunner en zien we er af en toe wat gaten in vallen. En ik verwacht dat we vanmiddag ook op veel plaatsen toch nog wel even de zon zien en dat het echt nog niet zo heel verkeerd weer is. Uiteindelijk zien we toch meer bewolking boven de Britse eilanden klaar liggen. En daar krijgen we een komende nacht mee te maken. Hier zien we het gebeuren. Het is een pluk met veel bewolking en een paar buien die vanavond en ook vannacht over ons land heen trekt. Kan af en toe ook even stevig doorregenen de komende nacht. En morgen valt het eigenlijk allemaal wel mee. De meeste regen trekt vooral over Duitsland heen. Maar in de loop van zaterdag zien we toch een pluk met actieve regen en buien over Duitsland heen trekken. En waarschijnlijk krijgt Limburg en ook het oosten van het land daar toch nog even mee te maken. In het westen blijft het eigenlijk wel zo goed als droog. En wat dan opvalt richting zondag is dat er een groot hoge drukgebied opbouwt ten westen van ons. En dat hoge drukgebied gaat het weerbeeld vanaf zondagmiddag en de dagen daarna echt wel bepalen. En het weer echt wel domineren. Er staat echt mooi weer op het programma. Maar voor zover het is moeten we dus eerst nog even die storing afwachten. De bewolking wordt in de loop van de middag namelijk vanuit het westen opnieuw weer dikker. Temperatuur ligt op veel plaatsen tussen de 20 en de 23 graden. En tegen de avond wordt de bewolking dik genoeg in het westen voor een spatje regen. Overigens met wat meer ruimte voor de zon zou het in Limburg nog 24 of 25 graden kunnen worden. Uiteindelijk wordt vanavond dus die bewolking dikker en begint het te regenen. En ook komende nacht zijn er perioden met regen. Het kan af en toe een beetje buiig zijn, zeker in het oosten en noorden van het land. Daar verwacht ik misschien lokaal ook wel een klap onweer. En de temperatuur die daalt maar amper. De minima liggen zo rond de 17 of 16 graden. Echt wel weer een wat warmere avond en nacht komende nacht. En morgenochtend schuift die regen en bewolking snel weg richting Duitsland. Komt geregeld de zon erbij. En zeker in het westen verwacht ik een prima middag met temperaturen van 21 of 22 graden. In het oosten zou nog een enkele bui kunnen voorkomen. En daar wordt het nog iets warmer, 23 of 24 graden. Eigenlijk best wel een prima dag. En die regen die eerst in de verwachting zat, die trekt vooral dus over Duitsland en het Ruhrgebied heen. En als we dan vooruitkijken naar de zaterdag, dan zien we eigenlijk een vergelijkbaar beeld. In het oosten maken ze nog altijd dus kans op een paar buien en regen. Zeker in Limburg zou het tijdens de middag even wat langer kunnen doorregenen. In het westen is er veel ruimte voor de zon, zeker aan de kust. En daar is het met 21 graden eigenlijk best wel prima weer. Zondag komt dat hoge drukgebied erin, dat zien we hier ook mooi gebeuren. Vanuit het westen komt de zon in de loop van de dag er eigenlijk alleen maar beter en beter bij. Temperatuur stijgt naar 21 tot 23 graden, op zich nog niet super hoog. Maar met niet al te veel wind is het gewoon echt wel een hele comfortabele dag. En vanaf maandag gaan we echt het hoogzomerse weer tegemoet. Veel ruimte voor de zon. De wolken die worden echt steeds minder en de temperatuur stijgt naar 22 graden op de Wadden tot zelfs 25 of 26 graden in het binnenland. En dinsdag gaan we gewoon overal richting de zomerse waardes van 25 graden of meer. En als we nog even in de pluim kijken, dan zien we dat dat warmere weer echt nog wel even aanhoudt volgende week. Het gemiddelde van de pluim ligt veelal zo rond de 25 graden, maar er zijn ook af en toe uitschieters naar boven mogelijk. Ik wens u een fijne dag.